In de waterrijke gebieden van Nederland wordt al meer dan 1000 jaar de polstok gebruikt om de sloten over te steken. Dit polstokspringen wordt in Friesland vierljeppen genoemd. Vierljeppen betekent letterlijk verspringen. Vierljeppen is een van oorsprong Frieske cultuursport, welke is ontstaan uit een andere traditionele Friese activiteit, namelijk het kievietseieren zoeken, en behoort tot het Friese erfgoed. De vierljepsport wordt op dit moment actief beoefend door meer dan 600 ljeppers, welke allen zijn aangesloten bij de Nederlandse Vierljepbond. De Nederlandse Vierljepbond, dat is de overkoepelende organisatie van de Frieske Ljeppersbond en de Polstokbond Holland. De doelstelling van de Nederlandse Vierljepbond is het vierljeppen nationaal, maar ook internationaal zoveel mogelijk bekend te maken. De vierljepsport is inmiddels uitgegroeid tot een volwaardige sport, dat naast een Friese competitie sinds 2013 ook een nationale competitie kent. Vierljeppen is een extreme sport, waarbij een ljepper met behulp van een polstok een zo groot mogelijk afstand over het water probeert te springen. Het leukste van mij aan het vierljeppen is dat je eigenlijk nog nooit de perfecte sprong hebt gemaakt. Dus je probeert altijd verder en beter en mooier te springen. Een sprong bestaat uit een sprint van 20 tot 25 meter naar de polstok, een goede insprong, het klimmen naar de top en de uitsprong met de landing in het zandbed. Een goede vierljepper is een echte topatleet met een superconditie, uitmuntende concentratie, optimaal doorzettingsvermogen en een geweldige coördinatie. Vierljeppen is een technische sport. Elementen uit het sprinten, het verspringen en het klimmen komen hierin samen. Het maken van een vierljepsprong bestaat uit deze verschillende onderdelen, die gezamenlijk leiden tot een perfecte landing. De wedstrijden worden gesprongen in 3 wedstrijdklassen door zowel senioren, dames, junioren, jongens en jeugd. De ljepper met de verst gesprongen afstand in zijn of haar categorie wint de wedstrijd. In de finale van het FK waar Bart Helmholt op nummer 1 stond, stond ik tweede. Ik had de ene laatste sprong van de wedstrijd. De allerlaatste man die Bart van de Friese titel kon afhalen. Op dat moment maakte ik mijn perfecte sprong. Ik stond perfect stil, kon de stok helemaal uitklimmen. Sprong voor mij een nieuw persoonlijk record van bijna een halve meter verder dan ik ooit had gedaan. Met 2083 won ik toen voor het eerst de zilveren pols. Vierljeppen vereist een goede fysieke conditie van de sporters. En er worden dan ook heel wat uren in de trainingen gestoken. In de winterperiode wordt er binnen fanatiek doorgetraind. Voornamelijk veel op kracht en conditie. En er worden voedingsschema's gemaakt om in de zomer weer in topvorm te zijn. Ook snelheid. Nou, ik ben trainer bij de jeugd, maar ook bij de oudere jeugd. Wat daar echt leuk aan is, het bezig zijn met enthousiaste, gemotiveerde kinderen die soms net zo gek van het spelletje zijn als jij. Het plezier wat ik kinderen kan geven met een leuke training, met deze sport, dat is voor mij het belangrijkste. En zo nu en dan komt er ook nog eens een topper bovendrijven. In de beginjaren van het vierljeppen werd er gesprongen met houten polsstokken van 10 meter lang en met een gewicht van wel 30 kilo. Die later werden vervangen door lichtere aluminiumpolsstokken van 12,50 meter. Vanaf 2006 wordt er gesprongen met polsstokken van carbon, die een maximale lengte van 13,25 meter hebben en nog geen 10 kilo wegen. Iedere carbonpols wordt door middel van een speciaal voor de carbonpols ontwikkelde mal gemaakt en is na het productieproces een lichtgewicht polsstok van supersterk materiaal geworden. Deze carbonpols heeft samen met het stoplicht bij de schans, het lasermeten, de elektronische scoreborden en diverse andere vernieuwingen een hele nieuwe dimensie aan het vierljeppen gegeven. Mede hierdoor zijn de prestaties van de ljeppers enorm verbeterd en is de sport aantrekkelijker en veiliger geworden. In Friesland worden er sinds 1956 officiële wedstrijden georganiseerd. Het vierljeppen trekt in de zomermaanden meer dan 100.000 toeschouwers en zo'n 9.000 recreatieve deelnemers. Zo is er de Friesland Cup in Elst, wat voor de ljeppers meteen een test is voor het Nederlands kampioenschap. De wedstrijd waar het hele seizoen naartoe geleefd wordt, is het Fries kampioenschap in Winsum en wordt ieder jaar op de tweede zaterdag in augustus gehouden. Een oude traditie in het vierljeppen is het Koningsljeppen in Burgum, waarbij in de finale wordt gesprongen om de titels koning, koningin en prins. Een
Een paar keer per jaar ontmoeten de Friese vierliepers de Hollandse vierliepers. Bij de nationale competitie en bij het Nederlands kampioenschap. Waar de beste vierliepers springen voor de nationale titels. Bij de tweekamp strijden Friese liepers tegen de Hollandse verspringers voor de overwinning en de eer. Bij de nationale vierliepmanifestatie in 't Heidenskip, waar de vierlieper met de beste afstand op het scorebord, naast de krans en de gouden hanger, ook de eeuwige roem verkrijgt. Ook voor de jeugd is er een Fries kampioenschap en een Nederlands kampioenschap, waar de beste jeugdliepers strijden voor de titels. In juni 2013 is voor de eerste keer de Frieske Olympiade georganiseerd. Een topsportevenement dat op één locatie de 3 Friese sporten kaatsen, scootjesielen en vierliepen bij elkaar brengt. De provincie Friesland vindt het heel belangrijk om de Friese sporten te stimuleren. Wil het als cultureel erfgoed ook graag bewaren en heeft tot speerpunten binnen dat het wordt verankerd binnen het onderwijs. Wij hebben als CIOS Heerenveen die handschoen opgepakt en gezegd van dan gaan wij trainers opleiden en wij zorgen ook dat het in de basisscholen wordt geïmplementeerd. Het CIOS Heerenveen biedt vanaf het cursusjaar 2013 de cursus Vierliep-trainer aan. Deze cursus Vierliep-trainer is tot stand gekomen door een samenwerking van het CIOS Heerenveen en het Fries Liepersboen. Het doel van de samenwerking met CIOS Heerenveen is om zoveel mogelijk kader te kweken. En bij elke vereniging heb je mensen nodig die niet alleen organisatorisch, maar ook technisch goed onderlegd zijn en het liefst gekwalificeerd kader. Daarmee bereik je dat ook de kwaliteit, maar ook de kwantiteit van de sport gaat verbeteren. Het lesmateriaal van de cursus Vierliep-trainer is ontwikkeld door een projectgroep bestaande uit vertegenwoordigers van het Fries Liepersboen en docenten van het CIOS Heerenveen. Ook is er een leskist ontwikkeld die beschikbaar is voor de basisscholen. De vierlieplessen worden op dit moment op het CIOS in Heerenveen gegeven. De binnenlessen volgen ze in de sportaccommodatie van het CIOS. En de praktijklessen momenteel in Eilst. Door middel van het sportvak vierliepen kunnen eerstejaarscursisten kennis maken met de vierliepsport. Om daarna de keuze te maken voor de keuze leereenheid vierlieptrainer van het CIOS Heerenveen. De cursisten krijgen lessen in praktijk, eigen vaardigheden en theorie aangeboden. Klein keuzevak vierliepen is een onderdeel van het CIOS geworden. Met behulp van de provincie kunnen wij dat dit jaar geven op het CIOS. Door op het CIOS les te geven proberen we ook naar de verenigingen toe te zorgen voor meer kader. De cursisten verzorgen de vierlieplessen op de basisscholen tijdens de gymlessen. En daarnaast lopen de cursisten stage bij de vierliepverenigingen. Dus daar gaan we proberen om door die lessen aan de basisschool ook weer leden te werven bij de vereniging. Met de keuze leereenheid vierlieptrainer worden cursisten van het CIOS Heerenveen of mensen uit het werkveld opgeleid tot een gekwalificeerde vierlieptrainer. In september zullen de eerste gekwalificeerde trainers onze opleiding verlaten. En ja, als je lef en kracht genoeg hebt, is dit de meest uitdagende sport die ik kan bedenken voor kinderen. Vierliepen, een Friese sport met een grote uitstraling.